cookies. Een cookie is eigenlijk een soort klein tekstbestand die het gedrag van iemand op een bepaalde website bijhoudt. Op dit tekstbestand kan allerlei informatie staan, zoals welke pagina's bekeken zijn en voor hoe lang, of welke gegevens zijn ingevuld. Wel is het zo dat de eigenaar van de website je altijd moet informeren als hij of zij cookies heeft op zijn haar website. De eigenaar van de website kan cookies gebruiken om de website beter te laten werken. Daarnaast kan hij het ook makkelijker maken om de website te gebruiken, bijvoorbeeld als de cookies je inloggegevens kan onthouden. Cookies worden ook veel gebruikt om gepersonaliseerde advertenties te kunnen laten zien. Je kent het wel, je hebt net online gekeken naar nieuwe schoenen en meteen staat je hele Facebook-tijdlijn vol met schoenenreclame. Dit heeft met de cookies te maken. De cookies houden namelijk bij waarop je gezocht hebt en hier kan dus gericht op geadverteerd worden. Je hoeft niet voor alle cookies toestemming te geven. Cookies die ervoor zorgen dat de website beter werkt of dat de website gebruiksvriendelijker wordt, mag de eigenaar altijd plaatsen. Hier hoeft hij dan ook geen toestemming voor te vragen. Via de app kies je vak, stel je vraag en krijg direct hulp. Mr. Chat, geen probleem.